Een tijdje geleden heb ik al eens de witte Douro Reserva geproefd. En vandaag gaan we zijn rode tegenhanger proeven. Dus we gaan weer naar de Douro-vallei, waar de Porto ook geproduceerd wordt. En langs de appellatie ligt dus langs de gelijknamige rivier die vanuit Spanje komt, waar hij de Douro heet en dus dwars door Noord-Portugal stroomt. En het beste deel eigenlijk van heel die Douro-vallei is de Cima Corgo. En die ligt eigenlijk rondom rond het stadje Pinhão en loopt ongeveer tot daar. En het huis Vallegre heeft een van de domeinen, heet Quinta da Vista Alegre en ligt perfect dus in Pinhão op wijngaarden die hoog gelegen zijn in terrasbouw. En zoals ik al eerder zei, is het een prachtige streek om te bezoeken, ook gewoon voor het natuurschoon en die mooie wijngaarden op de steile hellingen. En in Vista Alegre hebben ze heel oude stokken ook. En daar wordt ook deze Reserva wijn van gemaakt. Ook van de typische druiven uit de streek. De betere soorten zijn de Touriga Nacional, Touriga Franca, Tintaroris, Tempranillo eigenlijk, en Suzao. Het zijn wijngaarden die 25 jaar oud zijn, maar een gedeelte is zelfs meer dan 80 jaar oud. Dus het ideale om een mooie, krachtige wijn met veel diepte te maken. We gaan die eens proeven natuurlijk. Deze wijn wordt met de hand, de druiven worden met de hand geplukt, ontrist. Daarna langzame vinificatie aan temperatuurcontrole, lange maceratie ook. En 18 maanden rijping op nieuwe Franse eik. Dus dat belooft wel, hè. Om te beginnen hebben we hier al een kleur. Amai. Dit is een 2016. Heel intens met zelfs nog paarse schijn. Dus nog geen spoor van veroudering. In de neus, ja. Heel verfijnd hout, maar echt niet dominant. Want er komt ook prachtige zwart fruit toetsen door. Bosbes vooral. Wat mij hier enorm opvalt is het prachtige evenwicht dat in die wijn is. Tussen enerzijds de kracht, de tannine nog goed aanwezig, maar heel rijp, verfijnd. En anderzijds ook weer die frisheid die in de wijn bewaard is. En dat mooie fruit, dat blijft nazinderen in de mond. Echt een schitterend glas wijn voor eigenlijk een heel schappelijke prijs.